als het goed gaat, dan rennen ze met de Polonaise. Maar op slecht gaat, ja, dan krijg je het ook te jaren. Rap op, ja? Kom op. Dit is de wedstrijd, hè? Wat je nou hier aan de kant zit, dat ben de veteranen. Ja. Ja, en zaterdag dan vallen we de man uit de eerste helft al. Veteraan, hoe is dat ontstaan? Ja, vroeger ben er een paar die gingen nu de eerste wij en die had wat opzetten in een voetbalploegje. En wat jongens de bilussen. Nou, en dat is dit wat u ontzingen. En hier die moest wat verbouwen, ik kwam er helpen. Wat hielrekje, Simmers gaan we wat de visken. Oh ja? En te fietsen gaan we met z'n allen. Dus wie van mij is wel met deze groep. Ja, echte groep. Een hele hechte groep, ja. Een hele vriendenclub, het is een vriendenclub. Ja. Ik ben 3,5 maanden alleen verhuizen. Hij had een appje even op een telefoon gezet van Kempen verhuizend. Hij moet even wat hulp hebben. Daar kwamen 15 man en 10 uur wie ik verhuizen. Nou, sure. Nou word je naar beter ha? Ze nemen jou de voorzitter. Ja, deze ploeg die heb ik destijds mij oprichten. De veteranenploeg. Maar ik ben inderdaad de voorzitter van heel vreemd. Dus, inmiddels alweer een hier wacht. Ik zou even invallen. En, in 2 hier, maar inmiddels is het alweer 8 hier. Maar deze veteranenploeg, ja, een unieke groep. Jongen ben ik begonnen met deze groep. Het zou wel mooi zijn dat we met z'n allen laten rek zitten. In ieder geval meer de jongste 50 en de oudste 84. Nou, dat is ongelooflijk. Dat zie je net overal. Nee. Wat is het voor club, man? Ja, ze zijn fanatiek. Als het goed gaat, dan rennen ze met de Polonaise. Maar op slecht gaat, ja, dan krijg je het ook te jaren. Dus ik zei ja, dat ook. Dus ja, die hier had voetbal. Net al die hadden doel voetbal, maar... Nou, dat denken ze wel, hè? Natuurlijk denken ze dat, maar zij is net. Ja, ik ga in de eerste voetballen, ja. Wie is een topper? Ja, tapper, ik ben. Een topper. Ja, topper. Ja, een tapper, maar ik heb een prutte blessures, hoor. Maar ik maak er goals. Zo nog vertelt het verhaal net. Nee. Hier een teenstekken. Oh. En dan hadden ze in heid, dan steek je stiel voor in je school meisje letten dat er wel met voetbal in kon. Die komen nou in een leeftijd van te grote prostaten. Dus als je Oh. maar bij de wc steen gaan, dan kan je een boel water uitvangen. Dus wacht je net als de nodig, maar Dan moet je warm moeten worden. We gaan naar binnen. Voor de club is het natuurlijk ook een hele mooie groep. Want nou, je gaat een behoorlijk omzet in het hier. Dat Jawel, hè? zo. Ja, ben ik mee begonnen te voelen met mijn zoon hier. En ik ben nu 68, dus ik ben meer 64 hier, dat is mij altijd op een voetbalveld omslaan. Ja, dat has mijn dwartvereniging. Ja. Maar ik ben net echt bikkels. Want ze al weer heel vlot naar binnen. Nou, of je bekkelt, of je gaat weer toast. Maar ik denk dat het meer met eten zit. Is dat nou nog de enige? Ik ben de enige, ja. Je haar al eens in de hinderwieltjes, dacht ik. Ja, hè? En ja, je bent wat ouder dan mij, dus je bent een kaart, mag maar rekenen. Dus je hagel ik. Ja. Het waren er het neven, dus Ja. hey, nee, maar ik ga niet naar binnen. Die man die ben al wel 30, 40 hier bij deze club. En je bent altijd bereid om van alles te doen en je bent zaterdag altijd bij de wedstrijd en het is gewoon geweldig. En overal waar ik kom, ik zo nergens aan clubje naar. Hey, het ben een stuk of, wat zie je er van die jongens? 15, 16 man. En je bent ook altijd zaterdag en toen was je jong bezig. Ja, ik ben nog hartstikke jong, maar ik viel me zat dus bij die man.
Ja, dan ben je de jongste dan? Ik ben de jongste, ja. Nee, Ik ben 48 en je bent haast een keer zo hard als mij. Maar nee, Ja. het is gewoon prachtig bij die man. Ik voel me daar heel erg relaxed bij. Ja, En, hè? ik kan zelf ook een product maken. En ja, je jou me ook een stukje rust. En ja, dat is gewoon geweldig. En we hebben altijd de grootste wil. En je kent ook wel een grapje en of een sekspraatje. Weet je. Oh ja, dat vinden ze prachtig. Hè? Dus nee, dat is geweldig. Ja. Ja, nee, heel mooi. En ook mooi om Jim hier binnen trouwens. Want dat vind ik, dan gaan ze het dan, nou, dan kun je wel wennen hier op Tari, dacht ik. Er een zwetsverhaal aan. Ja, dus, nee, prachtig. Heel mooi.